Hallo mensen van dit kanaal. De DJ Mix is er. Ja, de DJ Mix is er. Alleen één ding, ik heb hem al van tevoren gemaakt en met wat ik hem heb gemaakt en de samples en zo waar ik die vandaan heb staan in de beschrijving. Nou ja, laten we beginnen. En ik heb hem al gemaakt, dus niet zeggen Destiny je doet niks, want ik heb hem al gemaakt. Oké. Hopelijk vinden jullie het leuk, want er zit heel veel tijd in. Nou, even kijken, een seconde. Oké. Instagram foto's zit er ook al. Nou, dat was het. Ik hoop dat jullie hem heel leuk vonden. En als er één ding. Later en dank u wel voor de 100 abonnees. Tjallas.